Tawada Jawebs último com vuelo Malaysia Airlines MH17 sali for de Schiphol Amsterdam com destinação para Kalua Lumpur. A opta para usar é avião modelo Boeing tipo 777 com 298 pessoas a bordo. Porque o vuelo aqui estava passando arriba da parte zuidoost na fronteira de Ucrânia e Rússia, já que agora tira a boa com ou outro tipo de míssil antiaéreo. Lamentavelmente, essa é a causa que o avião aqui não chega a seu destino. É notícia trágica que impacta o mundo inteiro, muito especialmente o reino holandês, já que 122 passageiros holandeses a perder a vida. Rei Willem-Alexander a dirigir sua mesa na comunidade holandesa que seguro está passando de momento difícil depois de perda de Nancer Nankeri de acidente aéreo trágico de Jawebs último. Vanmiddag kwam een grote groep nabestaanden bij elkaar van de slachtoffers van de vliegramp in het oosten van Oekraïne. Mijn vrouw en ik waren daarbij. We zijn diep geraakt door de schrijnende persoonlijke verhalen van mensen die dierbaren hebben verloren. Mensen wier leven in scherven ligt. Hun verdriet, hun onmacht en hun wanhoop snijden ons door de ziel. Vele mensen zeiden ons: we willen tenminste waardig afscheid kunnen nemen van onze dierbaren. We begrijpen hun frustratie en hun gekwetstheid. En we delen hun innige wens dat er klaarheid komt over de oorzaak van deze ramp. We weten dat hun verlies niet meer goed te maken is. Het verdriet is immens. Het enige dat wij vandaag konden doen is bij hen zijn en luisteren naar hun verhaal. De afgelopen dagen zijn overal in het land mensen bij elkaar gekomen. Ook in de komende tijd zal dat gebeuren. In bedrijven, op scholen, bij sportverenigingen en in huiskamers overal in Nederland. Mensen laten elkaar niet los. Rei Willem-Alexander está enfatizado em seu discurso para cada pessoa ajuda outro que está afetado em forma ou outra, para assim junto sair para diante de momento aqui. Dat is vooral van belang in deze dagen, nu ons land zo op de proef wordt gesteld en zoveel landgenoten overweldigd zijn door verdriet. Dat we elkaar vasthouden, dat we elkaar steunen en opvangen waar mogelijk. En dat we ons hart openstellen voor iedereen die zijn of haar verhaal wil delen. Nu, maar ook in de maanden en jaren die volgen. Ik wil graag mijn waardering uitspreken voor al die mensen die zich bekommeren om de getroffenen. Familie, vrienden, buren, collega's, clubgenoten. U bent zo nodig nu. Ik wil ook mijn waardering uiten voor de honderden professionals die ondersteunen bij de vele droevige en moeilijke taken die moeten worden verricht. Mijn vrouw en ik leven mee met alle getroffenen die in rouw zijn gedompeld. In gedachten zijn we bij hen. Dat geldt evenzeer voor mijn moeder en de overige leden van mijn familie, die zich in deze donkere dagen extra nauw met het land verbonden voelen. Deze vreselijke ramp heeft een diepe wond geslagen in onze samenleving. Het litteken zal zichtbaar en voelbaar blijven, tot in lengte van jaren. In diepste nood komt het aan op innerlijke kracht, compassie en onderlinge verbondenheid. En het zijn die eigenschappen waar ons land op cruciale momenten over blijkt te beschikken. Ya acaba casi 5 dias passa depois do acidente e ainda a família não logra despedir de Nancer Nankeri. Essa aqui está trazendo incertidumbre grande com a família e mais que o turcos está fazendo tristeza mais inconsolável. De bijeenkomst die zojuist plaatsvond met nabestaanden was ronduit indrukwekkend. Er is heel veel verdriet. Mensen gesproken die soms 3, 4 mensen
tegelijk verloren hebben. Soms directe nabestaanden, soms familie en vrienden, mensen uit de straat. Het was buitengewoon aangrijpend. Ik heb in mijn inleiding tegen de mensen in de zaal gezegd dat ze niet alleen staan. Als ze naar links of naar rechts kijken, dan zien ze andere mensen die hetzelfde verdriet voelen. Hetzelfde onmenselijke gemis op dit moment meemaken in deze voor hen afschuwelijke tijden. En wat ook gevoeld werd, is dat niet alleen de mensen in de zaal en iedereen die nu betrokken is bij de hulpverlening hier een rol speelt, maar dat heel Nederland om ze heen staat. Op sportclubs, scholen, in bedrijven, verenigingen, kerken staan de mensen om hen heen. Heel Nederland voelt hun woede. Heel Nederland voelt hun diepe verdriet. Heel Nederland staat om alle nabestaanden heen. O último informe com a Salita Duna de conhecer que o ainda trem do transportar o resto para Charkov, Ucrânia, caminha lo baituma uma decisão para assinar começa a mandar o resto na mortal para Holanda. A investigação está tomando lugar no sítio para assinar essa mas que em realidade a suceder em Anam.